kan de beginnende artiest ook nog bij jou terecht? Zeker, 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 zeker. Nee, absoluut. We zijn, om een voorbeeld te noemen, erg druk met Gino Graus. Het is wel zo dat we erg bezig zijn, ook met het plan erachter. Hè. Je kunt wel een plaat maken, maar dan. Dus er moet ook wel een vervolg achter zitten. En hoe gaan we dat dan in de toekomst aanpakken? En hoe gaan we een carrière neerzetten? Dus het vereist wel iets meer dan alleen maar een plaat maken. Als jij nou even kijkt als kenner naar de muziek die recent uit is gebracht, wat wordt de zomerhit? Ja, dat is een goede vraag. Liefde te dik in de kist is natuurlijk dreigt wel gewoon eventjes in te slaan als een bom. En ik was erbij toen het verzonnen werd. 's Nachts om 4 uur in de kroeg in Turkije. Was gezellig met die jongens. Maar een zomerhit, die lach op je gezicht is er ook een. Hè? Maar die is natuurlijk al een tijdje uit. Maar die John de Bever scoort daarmee. Maar ik denk inderdaad, René Kast samen met Stef Eckel, dat hem wel eens kon worden. Dus dat wordt de verrassing van het jaar. Ja, nou ja, het was zeker een verrassing. Ik bedoel, het ontstond 's nachts in de kroeg in Turkije tijdens een muziekreis. En zo zie je maar hoe zoiets kan lopen. 2 maanden later is het gewoon, het staat zelfs op 1 in iTunes. Dus ja, het kan raar lopen, maar zo gaat het. Beginnen soms de beste nummer 1 hits niet op die manier? Ja. Ik moet eerlijk zeggen, we hebben om even op André Hazes terug te komen, we hebben heel lang nagedacht over zijn repertoire. En we hadden met z'n allen nooit kunnen denken dat Leef zo'n grote hit zou worden. We hadden wel goed gevoel bij. Maar je verwacht toch, nou misschien dit liedje of dat liedje. Maar dan wordt het uit onverwachte hoek toch opeens een nummer waarvan je denkt, oh, dat had ik niet verwacht, maar wel te gek. Dus... Ja, hoe breng je zo'n andere sound erin? Ja, nou je gaat heel erg op de artiest werken, zeg maar. En in het geval André was natuurlijk, we moesten het verlengstuk hebben van wat papa deed. En hij kon natuurlijk niet zijn leven lang gewoon maar een repertoire van papa blijven zingen. Wilde hij ook niet. Dus we zijn wel heel duidelijk in het verlengde daarvan liedjes geschreven. En de sound is eigenlijk basic, beentje. Daar komt het eigenlijk op neer. Het is gewoon basdrum, gitaar en niet te veel orkestraal. En dat is wel heel erg gelukt, ja.